Na vorige keer het bandfilter te hebben behandeld, is er min of meer een ontvanger ontstaan, want het antennesignaal gaat toch rechtstreeks via deze blauwe lijn naar het bandfilter. Om te zenden hebben we wat meer versterking nodig voordat we de eindtrap in kunnen. Dus gaan we kijken naar dit versterktrapje, hoe dat eruit ziet. Het schema is weer heel eenvoudig. Het lijkt een beetje weer op een halve biamp. Met het hoogfrequent wat via het C'tje en de 10 ohm weerstand naar massa gaat. Tegenkoppeling hier. Alleen zien we nu in de collector een bifilair trafootje. Dus in dit geval, we hebben gezien trifilaire wikkelingen, dus dat was met 3 en dit is bifilair, dat is met 2. Verder eigenlijk precies hetzelfde. 2 draadjes getwist er doorheen en dan even letten op waar hier de stip staat, dat deze kant gaat hierheen, dus feitelijk staan ze eigenlijk in serie met elkaar. Dit is de top van deze en de uitgang is daar. En daar komt er hoogfrequent uit, wat natuurlijk gewoon weer te meten is met de HF meetprobe. Zo ziet het er bij mij uit. Een iets ander bandfilter dan dus net op het schema is besproken. Maar feitelijk is dit het bifilaire gewikkelde kerntje met de BC107. En er komt dan toch wel wat vermogen uit. Zo ziet eigenlijk het hele BITX project van mij eruit. Herkenbaar alle losse blokjes, microfoonversterker, oscillator, hier hebben we de mengtrap, biamp hier nog een biamp, kristalfilter, weer biamps, mixer, biamp, bandfilter en de eindtrap. Dus dat is eigenlijk gewoon het hele project in één blikje. Waarbij hier ergens dus na het bandfilter een coaxje gaat naar de antenne aansluiting of naar de eindtrapje. Heel klein eindtrapje. Nou, het hele schema kunnen we natuurlijk ook gewoon de afzonderlijke elementen op terugvinden. Maar het is nog wel de bedoeling dat we het bandfilter, de frequentie van de local oscillator gaan bijstemmen. Dat hadden we al gedaan op het gehoor. Dat is dus deze schakeling met L5 hier. Duiken we even in L5 wat we daar kunnen gaan doen. Dat is een laagfrequent spectrum analyzer programmaatje. Er staat hier ook audio spectrum analyzer van PA2OHH. Daar zet ik in het linkje even waar die te downloaden is. En daar gebruik je gewoon de microfooningang van de computer, van de laptop voor. Om daar het laagfrequent wat uit de BTX komt mee te ontvangen. Nou, dan zie je dus zoiets. Daar heb je relatief spectrum, weinig te zien. Ga je echter zetten op average en slow en dat hij het maximum vasthoudt. En je draait dan over een draaggolfje heen in 100 hertz stapjes. Dan zie je dus dit. Of wanneer je ruis doet, zie je dus dit. Dus het is feitelijk gewoon je bandfilter. Dit is dus van een FT290. Om gewoon even de illustratie hoe dat er dus uitziet. Dus hier begint hij bij 0 hertz, stapjes van 500 hertz. Dus we begint hier bij 200 hertz of zo. En dan loopt hij keurig door naar 500, 1000, 1500, 2000, 2500, nou dik 2500 kilohertz. Kijken we naar mijn filter van de BTX17. Die weliswaar met 4,9 MHz kristallen is gemaakt. Dus er waren sowieso nog wat andere probleempjes met impedantie, etc. Maar dan kom ik hier aan uit. Nou, dat ziet er ook heel keurig uit. Alleen heeft hij hier een behoorlijke gat in het midden. En aangezien er 10 dB per vakje is dat toch een gat van 5 dB. Op zich helemaal niet erg. Want ik merk er helemaal niks van. Dus gewoon zo laten. Dus dat was eigenlijk het begin van het eerste trapje. En dan de volgende keer de grotere eindtrap. Tot de volgende keer maar weer. En eventueel abonneren op mijn kanaal. Dan komt het volgende nummer vanzelf weer tevoorschijn.